Kijk, zonder fouten. Laat eens zien, beste meneer agent, op deze eerste dag van het jaar. Kwik, dit wordt vast het begin van een grote vriendschap. Ja, dat denk ik ook. Ga jij maar eerst, jij bent de kleinste. Nee, ga jij maar, jij bent de grootste. Ik weet iets. Ik stuur het met de katapult, dat gaat vlugger. Tweede verdieping rechts. Hup, daar gaat ie. Goed gepikt, Flupke. Hij was thuis, hij gaf een seintje. Ik denk dat hij het op prijs stelt. Ja, hij kreeg vrede. Wat jongens, ik krijg jullie wel. Wacht hier even op me. Ik ben zo weer terug. Gelukkig nieuwjaar, tante Bertha. Nee, nooit voor de mis. U hebt me niet verstaan. Ik zei gelukkig nieuwjaar. Kwik, je weet toch best dat ik geen televisie in huis heb. Gelukkig nieuwjaar! Je verloofde? Ben je niet een beetje jong uit de gaar maar halen? Kom, je moet me helpen. Gelukkig nieuwjaar! Oh, het was een grapje. Ik dacht ook al die kleine kwikken. Maar je hebt iets vergeten. Je hebt me geen gelukkig nieuwjaar gewenst. Oh, dat lijkt me wel wat. Een mooi avonturenboek. Ah, bah. Een oud rekenboek. Niet interessant. Dat is het toppunt. Ze gooien maar allemaal rommel op de openbare weg en dan verdwijnen ze. Vooruit, doorlopen. Jongeman, je hebt die prachtige leerrijke wiskundeboek vergeten. Geen dank, nee, graag gedaan. Zeg, schatten, hou je rommel bij je. Er is maar één oplossing. Flupke krijgt hem voor zijn verjaardag. Wat gemeen. Uit de weg voor de bestrijder van onrecht. Hé, jij daar. Ik deed niks. Hij was het. Hoor ik je nog. Vooruit doorlopen. Deugen niet. Mijn roeping in de kiem gesmoord. Arm beest. Wacht. Ik maak je los, hè? Aha. Op heterdaad betraamd. Maar... Geen gebaar, naar huis. We zullen je in de gaten houden. Wat vind je ervan? Heb je geen zin, hè? Lekker, chocoladesigaretten. Krijg ik er een? Die zijn niet van chocola. Echte, met nicotine? Nicotine. Daar word je ziek van. Je wil niet naar me luisteren, maar je zult het zien. Je wordt er blind van. Ik merk niks. Oh. Zie je nou wel? Gooi ze weg, voordat het erg wordt. Zo, het gevaar is geweken. De aanslag is tot op dit moment nog niet opgeëist. Vanuit de ruïne van het Paleis van Justitie, terug naar de studio. Oh.
Kwiet, waar zit je? Hier, mam. Je zal trots op me zijn. Ik heb zelf een knoop aangenaaid. Als je niet mee wil gaan, dan ga ik maar alleen. Nee, jij gaat niet. Ik knap dat wel even op. Niet doen, je maakt hem nog kapot. Dat is hij al, of niet soms? Je zit vol onnodige rommel, dat is alles. Zeker weten? Geloof je het niet, ga naar de klokkenmaker. Word met dat ding onder mijn ogen vandaan. Ik heb geen tijd voor dat soort flauwe grapjes. Weet je ouders er wel van? En wat zei die? Dat de helft van het binnenwerk ontbreekt. Jouw schuld. Wat? Hij heeft die spullen niet, het is zijn schuld. Voortaan help ik je niet meer, hoor. Een klokkenmaker die klokkenstuk maakt. Dat is mij te bar. Fruit is het betere werk. Van fruit word je sterk. Sterk dus. Op fruit glijden uit, ja. Allemaal leugens en achterklap. Van chocola word je pas sterk en verstandig. Nou, gezondheid, meneer Flip. Oh, wat een mooie bos bloemen. Oh, en ze ruiken zo lekker. Zie je dat, Flupke? Dat is nou liefde op het eerste gezicht. Is dat zoiets als niespoeder? Daar kom je later nog wel achter. Indiaan is het mooiste wat er is. Ik ben zwarte arend en met mijn scherpe dolk ga ik op scalpjacht. En ik, arendsoog, jag alle buffels van de prairie een pijl door hun nek. Pieuw! Mis, broeder. Arendsoog heeft de beste mocassins voor de regendans. Een zwarte arend is hoofd op hoofd van alle Sioux. Ja, veren. Indianen dragen veren. Ik weet wel wat. Kom op, arendsoog. Ga maar veren halen zoveel je wil. In het kippenhok liggen er genoeg. Is het een beetje gelukt? Ja hoor, en nog bedankt mevrouw. Brave kinderen. Thuis is.
Hé, ook allemaal, zeg! Moet je kijken wat ik gevonden heb. Nou ja, een stripboek. Hé, dat gaat over ons. Het zijn allemaal domme fratsen. Zoiets doen wij niet. Allemaal achterklap. Flup, dat kunnen we niet pikken. We stappen naar de uitgever toe. En dan? We gaan gewoon in staking. Vanaf nu weigeren we elke grap. Aha, de regering is gevallen. Oh, stomme Blairkous. Kwik, doe er wat aan. Hou je nou op of niet? Hou op, tegen kleintjes kan je het wel halen, hè? Moet jij je niet? Laat me los of ik zal je... Als je me belooft dat je... Best, als je niet wil luisteren, dan zul je ervan... Zo, die zal niet meer slaan. Dat zal je leren mijn broer te meppen. Broer? Nou, dan ga ik maar, sorry. Geeft niet. Geef me de 5, kerel. En nu zul je wat beleven. Door jouw schuld krijg ik meppen. Mooie familie. En nu onze muzikale bijdrage aan de anti-rookcampagne. Liever een stuk muziek dan een kwalijk rokershoest. Ja, ja. Papa hoest zich wezenloos en ik mag niet op drumles. Sst, ik hoor niks. Wij vervolgen met de wiegende waterlelie een eigen compositie van de harpiste Virginie Vingersmeer. Nou zeg, waterlelie. Dat is wel een hele grote dikke dam. Dat is nou elke keer hetzelfde. Dat heb je met die vrije radio's. Geniale verstand aan het werk. Op deze manier elimineer ik de factor wrijving en dus win ik tijd. Goedemiddag. Waar ben je nou weer heen? Geen tijd voor praatjes. Nee, Kwik, daar moet je afblijven. Kwik, het is heel verkeerd wat je van plan bent. Gulzigheid is lelijk. Dat zei meester Vutjes nog in de klas. Doe nou, Kwik. Mama heeft toch gezegd dat je niet aan de potten op de kas mocht zitten? Maar mama heeft niks gezegd over de pottenjam in de kas. Eet smakelijk, meneer Vutjes. Zo, op die manier word ik nog sterker. Bah, dat is allemaal flauwekul. Flauwekul? Al die toestellen zijn ontworpen op basis van het onderzoek van professor Sandoff. En ik zal je hun waarde bewijzen. Zet hem op, Kwik, tot het eind van de tafel. Ja, gerust. Het lijkt eerder een vermageringskuur. Dat is altijd in het begin. Maar wacht eens over 2 weken. Ik heb het grote goochelboek gekocht en ik kan de truc met het supersterke ei al.
In je linkerhand ligt het ei. En met je rechterhand maak je een acht en je zegt... Hanky panky met een stankie. Kijk. Ik zie niks bijzonders. Het blijft een ei. Ja, maar wat voor een ei. Kijk eens. Kijk uit. Oh, maar je slaat niet hard. Oh, nee. Alsjeblieft. Fantastisch. Hoe doe je dat? Een acht maken en hanky panky met een stankie zeggen. Simpel. Nou, maak jij van gips. Ja. Dat doet het altijd. Ja. Ja. Nog een keer. Hanky panky met een stankie. Nog een keer. Flupke! Hey, Flupke! Zeg, ken jij je vrienden niet meer of wat? Hoe is jouw vakantie geweest? Te kort. Het is maar 3 dagen meer. Wat ben ik blij je te zien. Ik kwam net naar je toe. En ik kwam naar jou toe. Om je een vrolijk nieuwjaar te wensen. En vooral een blakende gezondheid. Want als je niet gezond bent... Dan kan je geen lol maken. Zeg, Flup, nieuwjaar begint goed en we krijgen er 3 weken vakantie bovenop. Ja. We staan op het scheepsdek. En dit is ons kanon. Mooi ding is dat. Ik ben kapitein Kwik, de hoofdman der piraten en we vallen de armade aan. Zij zijn begonnen. Vijand recht vooruit. Vuren. Boom. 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 Hé daar, dat is gevaarlijk. Straks val je nog in het water. Ga toch een eind verderop spelen. Geschut nummer 2, vuur. Ja. Boom. In mijn tijd werd er nog geluisterd. Oh. Oh. Man overboord! Man overboord! Oh. U hoeft niet te zoeken hoor. Kwik heeft er nog geen gevonden. Alle vliegenvangers doen het nog steeds. Kom op, het is de laatste dag van de vakantie. Daar gaan we extra van genieten. Zelfs met mijn ogen dicht ruik ik dat de soep er aankomt. Wat is ze mooi, hè, onze keukenprinses. Papa, ik ga er nog van blozen. Waar? Gehaktballetjes. Kom nou, Remy, niet moeilijk doen. Wil je sterk en verstandig worden als ik, dan moet je alles eten. Toen ik klein was, had ik altijd een zulke worden. Hey, maak jullie mijn bal eerst even schoon voordat je hem terugsmijt? Goh, moet je die zien? Heel gewoontjes, mijn oom die heeft er 2 zo'n. Ah, dat is pas een auto. Moet je die lijn zien? Kom op. Hé daar. We zijn hier niet op de kermis. Vooruit, ga buiten spelen. Geen eens een foldertje krijg je hier. Wegwezen. En dat ik jullie hier niet meer zie. Goh, vriendelijk is anders. Dan proberen we het daar maar. Afblijven. Zeg, en als ik jullie nog eens zie, dan word ik echt boos. Alweer leugenachtige reclame. Een beetje service, ho maar. En ik had nog wel gespaard voor een auto. Goed dan maar het volgende autosalon.
dertiende. Het is vrijdag de dertiende. Nou en? Morgen is zaterdag de veertiende. Niet doen, Kwik. Niet onder die ladder doorlopen. Dat brengt ongeluk. Oh. Allemaal flauwekul. Ah, een zwarte kat. Wat is de lieve poesie? Flup, nou moet je eens goed luisteren. Het is allemaal bijgeloof. Er is maar één ding van waar. Dat is een spiegel breken. Dat is wetenschappelijk bewezen. Maar al de rest is puur bijgeloof. Kijk dan, het gaat maar door. 13 en 13 bis. Wacht maar af. Je zal zien dat daar nog brokken van komen. Een onbewoond eiland. En zonder schandaaltjes. Het spijt me zeer, maar ons laatste eiland is net verkocht aan Al Capone. Een charmant man. Je ziet, je moet niet alles geloven wat ze in de krant schrijven. Oh, oh. Klaar, Kwik? Ja, kom maar. Tada! Nobele Romeinen, verpletterde barbaren, maak er varkens gehakt van. Ha, hou moed, dappere soldaten. De vijand wankelt al. Ja, ha, gewonnen. Je breekt de dure vaas. Daar zo, Romein. De Galliërs winnen alweer een superglas limonade voor de overwinnaar. Het is niet eerlijk. De Romeinen hadden al gewonnen. Stil, jij bent dood. Kwik! Kom eens hier. Je weet dat je van die vaas af moet blijven. Nou, ja. De Romeinen winnen altijd. Alleen lafaards vallen aan in de rug. Hou nou toch eens op met snurken. Zo kan ik niet slapen. Flup! Halt! Geweldig, collega. U hebt dat nauwgezet en efficiënt aangepakt. Datzelfde compliment geldt ook voor u, mijn waarde. De werkwijze was hemelsgoed. Een eindje lopen, dat is goed voor de longen. Bye. Doe maar, ga er een beetje met je vuile voeten doorlopen. Weg. De mens zit vreemd in elkaar. Wauw. Waarom zouden die nu... Ik weet het al. Morgen is nationale feestdag. Ja. Zeg, gaat die lekker? Je kan me misschien de dweil nog geven ook. Dan maar weer naar huis. Dat lopen heeft geen zin, hoor. Nee, Kwik, niet naar binnen. Het is poetsdag. Ga maar een eentje wandelen. Oh. In gevolge de herstructureringsplannen binnen het politiekorps regel jij voortaan het verkeer. Dat is toch duidelijk, of niet soms? Verkeersagent dus. Val me niet in de reden. Jij beseft toch dat degradatie volgt als je dat niet naar behoren doet, agent 15? Bedankt, commissaris. Mijn vrouw zal blij zijn. Ingerukt. Dat is pas een buitenkantje. Daar zal ik nou eens alles uithalen. Goedemorgen, agent. Goedemorgen, jongens. Flupke, als je wil leren schommelen,
Kijk dan maar eens hoe ik dat doe. Ik ben de ongekroonde keizer van de trapeze. Ja hoor, daar gaan we weer. Het is een kwestie van kracht zetten en bewegen. Achterwaarts, afduwen, achterwaarts, voorwaarts. Kracht en cadans. Ik ben de beste, waar of niet. Nog één krachtige zet en ik vlieg. Er komt voorlopig geen regen, heeft de weerman gezegd. Toch weet je man nooit wat er uit de lucht valt met dat tuig van tegenwoordig. Wat vind jij ervan, Kwik? Niet kwaad. Hé, hey, er klopt iets niet. Die boom. Hoezo die boom? Wel ja. Die boom. Ja, ja, ik zie het al. Mooi is die niet. Je hebt volkomen gelijk. Even een klein detail. En het wordt volmaakt. En het kan voorlopig niet op, beste jazzliefhebbers. Aan de synthetic boeboe-bye-bye bieboppeloola-doola van Fletcher Dog Wellington heeft hij zelf een mond vol. Fletcher Dog Wellington! Ongeëvenaard is dit when de chichi doeledoe comes in de chichi doeledoe town van de Harlem Coconut Syncopators. Ook 's winters gaat zwaargewicht Harry iedere ochtend eerst rondje zwemmen. Buiten, uiteraard. De kampioen verklaarde onomwonden aan die ijskoude partijtjes zwemmen, dank ik mijn succes. Dat knoopt deze jongen goed in zijn oren. Vanaf nu elke dag een koud bad en ik word vanzelf kampioen zwaargewicht. Harry jongen, maak je borst maar nat. Eerste ronde! De ring staat niet goed. Daar zo. Yes! Bokser worden, daar moet je keihard voor zijn. Zo, volgende ronde. Huh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. In de tweede ronde geveld door deze broeiers door knock-out. Meneer is kenner, zie ik. Deze auto is heel bijzonder. Hij had makkelijk 100, zonder probleem. En de remmen zijn super. Niet kwaad, maar ik wil proefrijden. Oké, met deze auto kan het nooit fout gaan. Nou, maar met mij wel. Het model beviel me toch al niet. Thank you.
Zo, je ogen zijn slechter geworden, zei je. Even kijken, hoor. Ah. Alsjeblieft, wat zie je nu? Helemaal niks. Oh, met deze wordt het al duidelijker, denk ik, hè? Nee. Dat is nog nooit gebeurd. Blijf zitten, ik denk dat ik het nu wel weet. En zie je nu al beter? Jawel, nu zie ik de B, de A en C. Oeh, maar dat zijn de kleine lettertjes. Ja, het zijn ook de enige die we op school al geleerd hebben. Flup, moet je kijken. Ik heb van oom Jan 20 frank gekregen. Wauw. Kom op, 2 repen chocolade. En schuimpjes. Hé, hey, moet je die doos bonbons zien? En mijn schuimpjes dan? Ik heb een idee. Ik ga naar de bank. Nou, geef mij maar liever schuimpjes. 20 frank per maand is 12.000 frank per jaar. Over 20 jaar is dat 10 miljoen. Ik word rijk. Kom op. Kan dat sparen niet wachten? Ik kom zo terug. En hier begint mijn innig contact met de bank. Met schuimpjes ben je beter af. Uitgeven bespaart je een heel pak kopzorgen. Zo, die komen op mijn terrein. Ik zal die jongens eens een loer draaien. Kom al, Flupke. Niet slecht, kom nog een keer. Goal! Nou zeg. Haha, ik kom hier nooit meer spelen. Kwik, met een beetje verte. Niet slecht als idee. Ha, ze hebben het gesnopen. Maar die bal van hun ligt er nog. Hou je vast, hier komt een keiharde. Het voetbal is een keiharde sport. Ik weet een vijver die vol vis zit. Hier is het. Stik vol vis, dat zie je zo. Flup, kijk dan hoe ik dat doe. Mijn vader doet dat anders. Nou, happen doen ze niet. Noppes. Zeg, Flup, heeft jouw vader hier alles wat gevangen? Nee, niemand komt hier vissen. Waarom stikt het hier juist van de vis? Kwestie van wachten. Je moet de vissen niet zo aan het schrikken maken, Kwik. Zeg, jongen, wacht jij op iemand of zo? Hé, hey, zou je niet eens een keer antwoorden? Zeg eens, een wetsdienaar vraagt je wat. Geen geintjes, hè? Zo is het wel eens. Wacht dat je wegkomt voor... Help, help, help! Dat is nu zo'n mooi verhaal voor mijn opstel over vriendschap. Hier, mijn rolschaatsen. Ik loop wel naar huis. Help!
Als jullie braaf zijn, zal ik jullie straks leren een loopgraaf uit te spitten. Een echte, zoals in de oorlog. Wat een knap geweer, Kwik. Mag ik ook eens? Hola, daar ben jij nog te klein voor. Een karabijn, dat is iets voor een man. Maar je boft. Je mag kijken hoe ik schiet. Je moet niet bang zijn, oma. Ik sta pal als een sergeant betaamd. Ik val ze aan in de rug als in 40 en ik troef ze af als in 45. Waar gaan we naartoe? Raad eens. Nee toch, weer al roeien. Nou en? Roeien is stom vervelend. Helemaal niet, ik zal het je leren. Hè? Kom op, Flup, aan boord. Gooi de trossen los, vooruit. Ik moet mijn kleren netjes houden. Dan heb je pech gehad. De vreugde van het ruime sop gaat je neus voorbij. Ik kom helemaal niet vooruit. Flup, nu eens af. Ik moet mijn goeie goed schoon houden. Flup, sta daar niet zo stom te staren. Ik kom een keer helpen. Ik hou het liever droog. Alsjeblieft, je wekelijkse kuifje. Bedankt. Ja, daar heb je hem. Met kuifje natuurlijk. Flupke, Flupke, kijk uit. Kijk op de grond. Stoppen, stop. Oversteken zonder te kijken, hè? En luisteren doen ze ook al niet meer. Dan heb je nog geboft, hè? Hij heeft je kuifje geen eens afgepakt. Alleen op de stoep kan je lopen met je ogen dicht. Suffert, kun je niet uitkijken waar je loopt dan? Middernacht is het overwerken, zeker? Oh, nou, dat was raak. Hé, hey, vriendje, je bent er gloeiend bij nu. In de cel kun je slapen, zoals iedereen. Nou ja, goed dat er ook al eens eentje met slaapproblemen te kampen heeft, hè, agent? Juist. Als ik groot ben, word ik kampioen zwaargewicht. Dan kun je beter nu al met trainen beginnen. Eerst maar eens de klappen ontwijken. Niks van. Ik heb het meer op de aanval. Kom op, Hezer. Laat je niet kisten. Alvorens je begint, neem je de goede houding aan. Zo. Kijk dan, hij is bang. Eerst een linkse. Dan een rechtse. En nu even een uppercut. Je werkt van onder, hè. Naar boven! Niet slecht voor een eerste les. De tweede les doe ik schriftelijk. Thank you.
Wiebke! Doorrijden! Komt er nog wat van? Wat doe je nu? Ik ruik gas. Ik ruik niks. Ja, ik ruik gas. Ach, jij hebt al iets, Lucilla. Het is je verbeelding. Ik weet het heel zeker. Dan is er wat fout met je neus. Ja, komt hier vandaan. Even de leiding nakijken. Nou, en ik zei toch dat ik gas rook? Nee, gas ruik ik nog steeds niet. Wil hier iets verbrands. En hier komt dan de gevreesde Flipke, de held van de ring, de wereldkampioen zwaargewicht die in de eerste ronde iedereen knock-out slaat. Dames en heren, kom gerust wat dichterbij, dichterbij. Wie van u durft het op te nemen tegen Don Bruto, kampioen van Amerika? Of tegen Vladimir Kalekop, die met één arm een vliegtuig af kan stoppen. Of tegen Killer Johnson. Wie van u durft het aan, durft het aan? Ik. Een jonge held. Bandaanschoen. Ik weet dat hij niet eens tot 10 kan tellen. Denk je dat het ooit zal lukken? Tuurlijk zal het ooit lukken. Best, maar waarom lukt het dan nooit? We moeten misschien een steilere helling nemen. Maar je zult zien dat we dan kunnen vliegen. Aan het vliegplan ligt het niet. Nee. Hoezo? Waarom niet aan het vliegplan? Omdat ik alle plannen maak. En dan? Hoe en dan? Waarom ligt het niet aan het plan? Ik weet alles af van vliegtuigen. Nou, voor mij mag het fout gaan. Ik ben liever hier dan op school. Ga je mee voetballen op het plein? Ik mag niet. Ik moet van mijn moeder schoonmaken. Hou op. Nou, ik weet nergens van. Nu moet je eens horen, kereltje. En kijk maar aan als ik... Meneer, hoe houdt het in uw hoofd uw zoon zo'n soort onzin? En tenslotte verklaarde hij dit. Toen de verdachte mij zag, zei hij, komt die etter mij nog storen ook. Ik speel, jij speelt, hij speelt. Als hij nou maar een keer goed speelde... Meneer, ik heb morgen een toets van muziek. Wilt u mij helpen, alsjeblieft? Met genoegen. Kom maar mee. Nog bedankt, meneer. Goed. En nu het volgende stuk. Oh. Ik speelde, jij speelde. Hij speelt voorlopig niet meer. Bye.
Dag, kruidenier. Dag, kwik. En voor jou? Voor een halve frank zout graag. Zout? Zout. Ja, zout. En nog eens voor een halve frank peper. Peper? En waar laat je dat? Hier natuurlijk. Oh, ja, peper. Maar waar is dat zout nu? Zout? Ja, je zout. Dat ligt toch daar? Dat kijk maar weer dan. Die rekel. Hij heeft me beet. Flup, ze zetten de tv aan. Nu begint onze grap. Hey, nee, daar heb ik nou echt genoeg van. Wij mogen toch ook eens een dagje vrij nemen? Kan dat? Een dagje rust. En volop genieten van het leven en niks doen. Lekker lui in het gras. Staren naar de wolken of het wiegende riet. Alleen vogelgechilp horen. En niet dat fluitje van die stomme agent. Ook een vreemde vogel. Mijn gefluit bevalt jullie niet. Ik zal je pakken. Geen visvergunning en visverbod. Maar ik bescherm de natuur en de wet. Een vreemde vogel, hè? Kijk eens, Flupke. Daar zit hij. En bijt hij niet? Nee, niet in ons. Volgens de biologen eet hij, naar zijn kleur te oordelen, uitsluitend zalm in dikke cocktailsaus. Ik zie niks. Geduld, Flupke. Ik heb een prima lokmiddel. Pak aan. Dit kan niet missen. Het is de duurste eerste klas zalm. Gooi je zo ver als je maar kan. Kwik, daar beweegt wat. Sorry, young boys. But have you a blik opener? Hier zou die op de afspraak komen. Ik zie niks. Misschien heb ik me vergist. Hallo, young boys. Waarvoor moet ik komen? Twikblad Kuifje heeft een wedstrijd. Voor reportages. En misschien kan u zich laten interviewen. En dan delen we de prijs als we winnen. Afgesproken. We delen de prijs. Ieder de helft. All right. Yay, we hebben de prijs al gewonnen. Wij worden vast en zeker nummer 1. Onze reportage is klaar, mevrouw. Hoepel op met jullie aprilvis. Niks vis, het is een zoogdier. Onbewoond eiland. En zonder schandalen. Dat spijt me, maar het laatste is verkocht aan Al Capone. Charmante man. Geloof vooral nooit wat in de kranten staat. Sinds december. Joepie, Sinterklaas! Jee, wat mooi. Een trommel met trommelstokken. Ik kan meteen aan de slag. Dankjewel, Sinterklaas. Nu kan ik ook muziek maken. Flupke, ophouden met die rotherrie! Mijn vader is ook niks muzikaal. Ik weet wat, met één trommelstok is het minder lawaai. Om de lieve vrede te bewaren moet je streng zijn. Ah,
Ik win! Zeg, de vaas is kapot! Ja, pak aan! Leven de Galliërs! En gratis limonade voor de overwinnaar! Niks van! De Romeinen hadden al gewonnen! Jij was dood! Kwik! Kwik! Onmiddellijk hier komen! Ik zal je leren met mijn vaas te spelen! Oh. Au! Jawel! De Romeinen winnen altijd! Ze viel me in de rug aan! Ik verzeker je dat je in de vijver kunt zwemmen. Dan gaan we daar toch? Oh nee, moet je zien wat een wolken. Komt de regen. Ja, nou, jij snapte toch naar water? Maar niet zo, ik ga schuilen. En dan wil je zon en dan krijg je een nat pak. Nee, echt, ik wist niet dat die dakgoot kapot was. Tjoe! Nou, tot kijk maar weer. Ga je gauw thuis opwarmen. Dit gaat te ver. Ik zweer je dat ik genoeg natigheid gehad heb voor een heel jaar. Kijk, het bad is vol. Kom. Ja. Wauw! Hoor eens even. Oh, geheime dienst. Sorry, collega, maar mijn voet. Wek snor, Karpov, kop toe. Wek snor, Karpov, kop toe. Flupke, draaf niet zo en luister als ik je wat zeg. Ik heb geen tijd voor jouw onzinpraatjes. Maar het is een boeiende vraag. Schiet dan een beetje op. Waarom staart een koe altijd naar de trein? Wel, waarom? Je weet het niet, het is dood eenvoudig. Zeg het dan. Omdat ze er nooit in zit. Voor dat soort domme grapjes ben ik veel te verstandig. Hij is verstandig. Kom nou. Ik zal nog gieten voor papa thuis kwam. En beloofd is beloofd. Mama is die plant vergeten. Gelukkig ontgaat zoiets de kleine tuin er niet. Hier zo, mijn lieve plantje. Drink zoveel als je wil. De volle laag, jonge tuinder. Ook dom, heb ik hem daarvoor water gegeven? Waarom gaan we niet naar de ijsbaan? Dat is niet zo riskant als het meer. Riskant? Waarom zou het meer riskant zijn? Zie je wel, wat had ik gezegd? Gevaar. Ach, dat zegt niks. Het is dik genoeg. Ik geloof wat ik zie. Nou, kijk dan. Is het stevig? Ja, voor een klein steentje. En deze dan? Groot genoeg? Oh. Hoe gooi je die naar het midden? Ik weet het. Ja, doen. Niet bang zijn. Ga je mee naar de ijsbaan, Kwik? Hier zijn er zoveel je wilt. Kies er maar één. Papa wou een mooie kerstboom. Hier heb je er één. Maar sufferd, er zit geen stam aan.
Dat is waar ook. Is zo goed. Een grote. Maar het is een eik. En geen kerstboom. Boah. Die wordt het. Je bedenkt je niet meer. Die wordt het. Nou even wachten tot die groot is. Hoe lang denk je? Toch wel tot na het eten. Oh. Meneer, de hoed. Wacht. Gek is dat. Ineens zo'n wind. Alsjeblieft, meneer. Ja, je hebt hem. Dat is mooi. Heel mooi. Er zijn nog keurige jongens. Hier zo, voor jou. Oh, bedankt, meneer. Dat ging goed. Wauw, Flup. Ja? Nog een paar hoeden en we gaan naar de bioscoop. Yippie. Ik hoor iets. Laat maar komen. 1, 2. Daar dan. Wat gek. Ik hoor Kwik niet. Ik zal je pakken. Hier. Van de commissaris krijg je de wind van voren. Meneer, ik moet meteen een even voordringen, hè? Nee, helemaal niet. Ik kom... In de rij. Zoals iedereen. Leer beleefdheid en discipline. Mijn man zegt altijd, discipline houdt ons overeind. Ja, maar de jeugd heeft geen respect. Ja, een goede oorlog hebben ze gemist. Welk gist? Hè? Wat voor gist? Komt er nog wat van? Ik hoef niks. Hoezo niks hoeven? Ik liep langs en ik zag dat uw kelder in brand staat. Zo, dag. Brand!